Het liefst zou ik de hele dag filmpjes maken, maar dat kan jammer genoeg niet. Welkom bij deel 14, Nooien. Eerst nog even het jeugdteam bekijken en deze aflevering is het grootste evenement sinds de start van de serie. En dat is namelijk Transfer Time, Winter Transfer Time. Ik heb er zin in. Een aantal mensen die ik op het oog heb voor de transfers zijn bijvoorbeeld Limbombe. Nog even goed scouten, had ik eigenlijk wel eerder moeten doen. En natuurlijk heel veel suggesties die ik gekregen heb van jullie, die ik ook zal laten zien van jullie, die ik van de spelers die ik ga kiezen. Hier nog een aantal van onze toptalentjes uit de jeugd. Derek Savastano en Saletros van de Vlag. Dat zijn een aantal jongens die zeker op het oog staan voor de toekomst. Maar wel lastig, want we hebben Nieuwkoop. We hebben Atjebar zou op zich ook nog wel mee kunnen tellen. We hebben Karstorp is ook nog steeds eigenlijk een talent. We hebben Verdonk. Het is eigenlijk absurd hoeveel van die talentjes we hebben. Dus het begrip jeugdopleiding, dat kan je namelijk nu wel heel erg ruim nemen. En ik zal ze dan ook recruteren als toekomstige jeugdspelers. Dit is de stand, Feyenoord 43 punten. En dan hebben we 7 punten verschil met onze aardrivaal Ajax. En daarachter PSV, tegen wie we over 2 wedstrijden spelen. Eerst Willem II, deze aflevering. Daarna PSV en AZ, of andersom. En dan zien we hier jeugdspeler verbreek contract. En we zijn Saletros kwijt. En ik heb geen idee waar hij getekend heb, maar enorm balen. En dan gaan we maar eens even goed kijken welke van de spelers we dan wel een contractverlenging geven. Zoals Tony Vellena, rotatiespeler. Ik durf altijd niet zo goed om ze een hogere functie te geven in het team. Want ik ben altijd bang dat ze daarna gaan zeggen, oh ja, maar ik wil meer spelen. En dan zeg ik, ja, maar luister, we hebben daar 4-5 goede spelers lopen. Dus daarom zeg ik ook bij Bart Nieuwkoop, een sporadische speler in het eerste elftal. Hier en daar zou die kunnen invallen. En iemand gaf mij het advies dat ik Gronsveld zou moeten verkopen. Daar ben ik op zich wel mee eens. Zij ontwikkelt zich niet zo goed. We hebben eigenlijk betere jongens in de jeugd lopen dan hem. Dus ik denk dat dit zijn laatste seizoen is hier. Kazim, zeker ook zijn laatste seizoen hier. We hebben al goede spitsen. En ik ben van plan om eigenlijk nog een versterking te halen. Deze winter nog. Maar daar hebben we eigenlijk geen geld voor. Dus we moeten eigenlijk een één speler verkopen voordat we een nieuwe spits of aanvaller kunnen halen. En begrijp me niet verkeerd, ik ben heel erg blij met Kramer, maar ik denk dat we gewoon één hele goede moeten hebben daarnaast. En Atjebar en Donkutsapak, trouwens na de zomer weer weggaat, die zijn niet goed genoeg daarvoor. En daarom wil ik een extra speler hebben. Elia heeft zijn contract geaccepteerd, dus die hebben we nog een jaar vastgelegd. Daar ben ik erg blij mee en dat voor een transfervrije speler. Nog even kijken naar de kalender. Maar ook Vilena is blijven zitten bij de club voor tenminste nog 2 jaar. Dit is Miazek. Was aan het kijken welke spelers ik ga ik misschien verkopen. Of misschien nog een keer uitlenen. En ik denk niet dat Miazek in de plannen past. Maar hij heeft wel een hele goede waarde. Dat betekent dat zijn ontwikkeling goed is. Dus misschien dat ik hem gewoon nog een keer voor 2 jaar uitleen. Nieuw talentje Elas Nawi, die we laatst gecontracteerd hebben. En Gronsveld, die gaat op de transferlijst. Dat is toch niet helemaal wat ik in gedachten heb, wat hij kan zijn. Ik dacht er eerst nog aan om te toevoegen aan de leenlijst voor 1 jaar. Maar toen dacht ik eigenlijk, ja, ik weet het niet. Ik heb zoveel twijfels dat ik niet zeker weet of dat nou wel een goede optie is. Dat je hem op de leenlijst zet. Dus vandaar dat hij later ook op de transferlijst gaat. Veel talentjes hebben we in de selectie. Een brede selectie ook als je naar kijkt. Schuurman, iemand gaf me ook de opmerking, Schuurman. Die moet je trainen, want die heeft een hele goede ontwikkeling. Nou, die zit op dit moment bij NSC. Zoals waarschijnlijk in een van de allereerste afleveringen hadden we hem daar naartoe gestuurd. Immers, voor hem zit het hier eigenlijk ook op. Hij heeft wel een aardige waarde en het is een goede mentaliteit van de jongen. Maar hij past niet bij dit team wat ik maak. Ik heb betere spelers op zijn positie. En jongere spelers die misschien 1 rating of misschien dezelfde rating hebben als in 73, 74. Bart Nieuwkoop, per ongeluk stond hij nog niet op de leenlijst. Ik weet niet precies hoe dat kan, maar die staat er nu tenminste wel op. En Verdonk staat ook al op de korte uitlening naar, ik weet echt niet precies waar op dit moment heen en toe geleend is. Bilal, een van onze jonge spelers, maar ook Atjebar in de aanval. En die is toch nog wel wat waard. Maar ik denk niet dat Atjebar is wat wij nodig hebben. Ik ga hem wel bewaren, denk ik, maar dan gaan we zeker wel 2 spitsen wegdoen. En dat zal waarschijnlijk dan Kazim en Dongut Savak zijn. En dan 1 nieuwe spits halen. Wat ik eerder heb laten zien. Hier zet ik toch nog Gronsveld op transferlijst. En de reden dat ik dit hierna commentaren over doe is.
dat ik toch wat meer globaal kan zien wat mijn keuzes waren. Want op dat moment ben je echt naar de nummertjes aan het kijken. En salaris en prijzen en de status natuurlijk wat. En dat is toch niet zo heel lekker om dan dat live te doen. Ik ga wel proberen om wat meer live te doen. Maar op dit moment is het gewoon nog offline. Door mijn eigen, mijn eigen schema. En jammer genoeg, zoals ik al zei in het begin van het filmpje. Ik wil graag elke dag filmpjes maken, maar het kan gewoon niet. Maar laten we daar niet verder over praten. Een aantal navragen gedaan. En Graziano Pelle is toch iets te duur voor zijn rating. En John Guidetti was ook nog een kwestie. En dit is Lim Bombay. Ik had trouwens geleerd dit weekend dat het Lim Bombay was. Bedankt Frank Snoeks of zo. Ik weet niet precies wie het was. Maakt eigenlijk niet zoveel uit. Hij heeft wel aardige ratings, maar hij is eigenlijk gewoon te matig als speler nog van NEC. Als hij nou misschien 71, 72 was, oké. Okay. Ik denk niet dat dat hem gaat worden. Dan krijgen we een hele interessante aanbieding. En ook nog een bericht om Karsdorp. Maar vooral de aanbieding is interessant. Want dit is een grote speler. En we krijgen een heel groot bod. 17 miljoen van Tottenham. En ik denk maar één ding. En dat is, nou, ik zou hem wel weg willen doen. Maar dan voor een hele hoop geld. En dat is ook wat ik gedaan heb. Ik heb het tegenbod gedaan. En het is best wel een schrikbarend hoog bedrag. Maar ik denk, als ik hem weg ga doen, dan ga ik hem voor heel veel geld wegdoen. Want we hebben namelijk wel Warner Haan. En die nieuwe jongen die nu net uit de jeugd komt. Dus we gaan een monster tegenbod doen van 26 miljoen. En ik denk dat dat wel ongeveer de goede richting is om voor te gaan. Ik twijfelde nog of ik voor 27 of 26 ga. Je hebt natuurlijk ook nog dat ik dacht persoonlijk dat ze misschien wel hiernaast zeggen, nou, doe dat maar niet. Dat vind ik toch veel te duur. Maar geloof het of niet, dit is niet het enige bod wat we krijgen voor deze speler. Want dit is een veelgevraagde speler op de markt op dit moment. Hij is 80. En hier krijgen we een tegenbod van Tottenham. Voor, ik vind het niet helemaal goed. We geven je 21 miljoen. En daarop heb ik gezegd, nou nee, helemaal niks. Gewoon weer 26 miljoen. Maar ook West Ham willen hebben. Dus ik denk, nou, een hele goede strategie is om gewoon eerst hetzelfde te doen. Niet eronder, want dan gaan die ze waarschijnlijk die eerder accepteren. Maar elke keer moet je dan hetzelfde bedrag zetten. En na een tijdje ziet het spel, denk ik, dat de marktprijs van jouw speler gewoon op een soort van manier vastgesteld is op dat. En als je dan eenmaal een team geaccepteerd hebt, stel je voor Tottenham accepteert voor 25 miljoen. Dan zet je alle rest van die dingen op 26 miljoen of 27. En dan is grotere kans dat die accepteren, omdat die het bericht krijgen dat Tottenham geïnteresseerd is. En zelfs PSV is geïnteresseerd. Het gaat helemaal gek dit. Absurd. Maar ook PSV is geïnteresseerd. Dynamo Moskou, Lokomotief volgens mij ook nog. En Everton is geïnteresseerd. Het is echt absurd hoeveel clubs Kenneth Vermeer willen. Maar het belangrijkste is dat we Warner Haan hebben. En ik kreeg al een reactie. Warner Haan die wordt 79 al heel snel. Nou, dat geloof ik best. En ik denk daarom ook dat we hem kunnen verkopen. En met dat geld heel veel goede aankopen kunnen doen voor de toekomst. Gewoon goede spelers die nog jonger zijn. Maar wel gewoon al mee kunnen doen in het eerste elftal. Dus vandaar dat ik ga zeggen, nou, ik doe dan Vermeer weg. Niet omdat hij niet goed speelt. Fantastische keeper. Maar simpelweg omdat het een te hoog bod is om te laten liggen als Feyenoord zijn. En helemaal voor een keeper die eigenlijk vervangbaar is. Hier nog eens opnieuw. Everton die gaat natuurlijk met Tottenham strijden om deze keeper. Want in de Premier League is het erg belangrijk dat je elkaar een beetje de mond snoert. En hier hebben we onze nieuwe aankoop. Hopelijk. Maar dit is een interessante speler. Brill, Donald en Mbolo. Dus er worden heel veel Donald Duck grappen gemaakt in Rotterdam als hij hier naartoe komt. Een mooi vooruitzicht staat erbij. Een interessante speler die ik ken van voetbalmanager. Dus niet helemaal eerlijk. Maar ik denk dat hij ongeveer 74, 75 is nu al. En hij is nog maar 18 jaar. Dus ik ga proberen om hem vast te leggen. En ik dacht, nou, qua speculaties is dat het wel leuk als je dan, zou je voor iemand wordt bijna getransferd. Zoals bijvoorbeeld Immers die op de lijst staat. Dan kan je hem altijd wisselen op het einde. Uitzwaaiwedstrijd. Maar ook Warner Haan, die wordt dan natuurlijk onze nieuwe eerste keeper. Dus ik dacht, het lijkt me wel toepasselijk om de Warner Haan erin te zetten. En niet Kenneth Vermeer. En dat is ook wat ik ga doen. Ik ga hier een beetje experimenteren met een opstelling. Dat is eigenlijk een 4-1-2-3. Dus twee aanvallende middenvelders, want daar hebben we een overvloed van. En we gaan meteen beginnen tegen Willem II. Geen intro, gewoon kletsen tegenaan. En we beginnen meteen aanvallend aan de wedstrijd. En het interessante aan deze wedstrijd is dat heel veel spelers die normaal wat
laag aan rating waren. Eigenlijk iedereen heeft wel zijn draai gevonden. En we zijn nu een goed draaiend elftal. En ik heb vertrouwen in. Kuyt hier met een mooie lange paas naar Gustafsson. Wacht tot Kuyt doorloopt. Kuyt er overheen. Hij loopt goed door. Kuyt. Hoppakee. Feyenoord 1-0. En zoals ik al zei, we zijn zelfverzekerd. En Gustafsson is maar 71. Maar ik denk dat hij iets van 78 voelt of zo. En allereerste doelpunt na 14 minuten. En dit hadden we in het begin van het seizoen niet kunnen doen. Want dan was het nog steeds 0-0 geweest in de 90ste minuut. Dus heerlijk balletje eroverheen. En ja, eigenlijk geen kans voor de keeper van Willem II. Heerlijk doelpunt van Kuyt. Alweer zijn 7e of 8e doelpunt, als ik het niet verkeerd heb. Ja, fantastisch. Gustafsson echt een heerlijk assist. En zoals hij ook in het echt deed tegen Heerenveen met zijn 3 assists en 1 doelpunt. Doet nu ook weer een assistje. En 8e doelpunt alweer voor Dirk Kuyt. En ik denk dat, stel je voor dat je een goede spits hebt, zoals Kramer, maar nog een goede spits en dan kan roleren. Dus als hij nou niet even een goede wedstrijd speelt en dan nog een goede erin zet en dan met spelers als Elia en Kuyt. En hier de kans en Warner Haan zit er keihard bovenop. Ik was ineens uitgepraat en Warner Haan die stopt alweer de vreugde bijna. Of dat zeg ik, Sivkovic stopt bijna de vreugde, maar Warner Haan die houdt ons in de wedstrijd. Maar stel je voor dat je twee van zulke goede spitsen hebt. En dan ook nog eens zulke goede spelers. Elia heeft een geweldige actie. Kramer met een heerlijk paasje tussendoor. Kuyt. Ah, de paal. Dat was nog eens een mooie aanval. En die speler daar, die linksback van hem 2, die verslikt zich keihard in Kuyt. En het ging allemaal zo snel. Ik zou zeggen, kijk die nog eens terug. En dan zeg ik weer opnieuw in het commentaar, kijk nog eens terug. Maar ik zou zeggen, kijk hem nog eens terug. En dit is eigenlijk de enige kans van Willem 2 in de eerste helft nog tegen ons club. En in de tweede helft komen ze met Funzojo. Ja, dat zijn niet echt de spelers waar ik veel van weet. Hier een aanval van Wuitens. Die speelt altijd wel aardig. En mooi spel van Willem 2 op die linkerflank. Flinke voorzet er overheen. Vindt daar de man. Maar Warner Haan staat weer fantastische keeper. En als we naar de herhaling kijken, moet je goed opletten op zijn rechterarm. Het is een beetje magie als je kijkt dit. Komt hij? Dat is wel heel apart. Dus hij gewoon tegen de zijkant van zijn rechterhand stopt hij de bal. Maar we staan nog steeds 1-0 voor in deze wedstrijd. En Adam Nemec komt erin. Volgens mij zeg je dat zo. Ik begin steeds beter te worden in namen. Dat merk je wel. Kijk een hoop Fox Sports ervoor. Actie van Willem 2. En Ojo in de 57ste minuut kan heel goed die bal vasthouden. Maar Kramer kan toch nog een beetje ruimte vinden. Verliest hem opnieuw. Dat gebeurt heel vaak. Van die duelletjes tussen twee spelers. Dat gewoon een paar minuten doorgaat. En hier gaat Ojo gewoon 4 man voorbij. Het is vooral veel samenspel, maar we moeten profiteren van die counters. Hier dan Elia. Ja, Elia gaat er langs. Hier een kans voor Elia. Gaat hij het afmaken voor die 2-0, 60ste minuut. Elia! Jezus. Ja, dat was niet goed. Nee, dat viel tegen. In de 86ste minuut zien wij Kuyper aan de bal. En die zoekt eigenlijk Peters in de voorhoede, maar Van der Heijden, de nieuwe ingewisselde speler, die geeft een hele mooie paas en dat zorgt ervoor dat we aan de rechterkant weer een mooi samenspel hebben. Kuyt kan nog net die bal voor Feyenoord verzekeren. En dan is het aan Rusnak om een breed te leggen en een mooi samenspel. Elia voor het schot. Nee, kap naar binnen. Elia. En die maakt het fantastisch af. In de 90ste minuut maakt hij die 2-0. Eerst had hij hem al veel eerder moeten scoren in die 60ste minuut volgens mij. Maar die sprint op het doel af. Maar hier maakt hij dan toch goed. En dan winnen we 2-0 van Willem 2. En ik kan me herinneren volgens mij dat we een gelijk spelletje hadden gespeeld tegen Willem 2 de vorige keer uit. Maar een lastig ploeg. En dan wat ze verslikt in ze. Of volgens mij hadden we op het laatste moment gewonnen. Dat was het, ja. Dus dat was eigenlijk wel een matige wedstrijd. Maar 2-0, mag niet klagen. En dat was eigenlijk alweer de wedstrijd van deze keer. Volgende aflevering gaan we verder met de transferperiode. En dan gaan we kijken welke spelers we gaan kopen. Er is namelijk nog meer geld. En ik heb wel geluisterd naar de suggesties. Wees daar maar niet bang voor. Verrassingje komt eraan. Wie gaat het worden? Dat zien we volgende keer in aflevering 15. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. See you.